Wandelen met jou over paden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Welkom wandelvrienden op etappe 4 van de Zuid-Limburg Trail. Vandaag van Vaals naar Sleenaken. Dus frisjes, een graad of 6. Het zonnetje schijnt wel. Dus ik hoop dat we het droog houden vandaag. En we laten ons weer verrassen wat we tegenkomen. Zeggen wandelen niet met me mee. En tot straks.
Na een lekker kopje koffie pikken we de route weer op met deze mooie etappe. Prachtige wandelpaden, hellingbossen, vogels die fluiten, droog weer. Dus wat willen we nog meer? Gewoon genieten. Zoals jullie kunnen zien, weer een prachtig pad. Af en toe stilstaan en luisteren naar de vogels. Weer een prachtige holle weg. Je blijft er maar tegenkomen hier in Limburg. Maar het is gewoon fantastisch. Een mooi pad tussen de weilanden door, met achter mij Kamerik en het Veilener bos. Dat is prachtig.
laatste meters zijn weer aangebroken van deze vierde etappe van de Limburg Trail. Het was wederom een mooie afwisseling, soms pittige wandeling. Maar ik heb volop genoten. Het weer was goed, af en toe een zonnetje. En ik hoop dat jullie ook genoten hebben. Ik zie jullie graag op een volgende wandeling. Of op de volgende etappe. Ook het vergeet. Je kunt je gratis en vrijblijvend op mijn kanaal abonneren. En de video's zijn ook voorzien van ondertitels. Je moet ze alleen even aanzetten. Tot de volgende wandeling.